Het wordt even voordat de zinnen erbij kwamen. Want die bewolking, ja, die is dan toch wel taai. En dan had de zinnen het zwier en dan zag je staar gewoon die zinnen dichterbij komen. En als die zinnen er dan ik is, dan is het dik rekken en hak het door de temperatuur. Wel, joen is het om 8 uur nog zo'n 20 of 21 graden, maar flink wat zinnen. En vannacht hebben we het zo'n 14 of 16 graden. De hegere temperaturen op de eiland, opkledings, maar staar gewoon ik eens even wat meer bewolking. En nog altijd een eerst net volle wien uit het zuidoosten waai. En die wien is matig, letter in het watergebied, vrij krachtig. En dan zetten we terug naar morgen. We beginnen met Rijn, daarna een droge periode en dan nog een paar buien erachteraan. Misschien met tonger. Maar verder komt de zin ik nog wel even te vastzien en hebben het nog altijd nog een warme dag, 20 of 22 graden en misschien in het oosten en het zuidoosten nog een graadje hegen. Ja, de wind die is sterk man, matig en krachtig. De krachtige wind boven die Samar en in het watergebied en komt dan uit dat zuidwesten waai, dus een waarschuwing voor de wetensport. We zetten terug naar het vooruitzicht. Tonsje, het spant erom. Een droge dag of krijg net? Ik heb een beetje erin staan, of een licht buiken. En de temperaturen nog altijd zijn 21 of 22 graden. Op vrijdag zijn 21 of 22 graden, maar nog altijd een aantal buien. Ja, er zinnen er wel even bij, maar er valt toch wel een aantal millimeters wetter. En op sneeuw spant het er weer om, maar ik denk toch wel kans op een paar buien. En zo is het nog heel tijd net stabiel. We maken hem aan, maar weer even in het waarsje.